Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Goeiedag kijkers en luisteraars van tv. U ziet het, ik sta aan de waterkant en u ziet ook in beelden hengels. Maar ja, die hengels zijn hier natuurlijk niet vanzelf gekomen. Ik ben al eerder op bezoek geweest bij deze vissers die hier altijd aan het vissen zijn. En goeiedag meneer, ik ben er weer. Hoe gaat het met u? Goeiedag mevrouw, best, dank u. Alles goed met u? Jawel, het gaat helemaal prima. Hoe gaat het hier aan de waterkant met het vissen? Nou, met het vissen, we zijn bezig meer te ontspannen. Hè? Mocht het zo dat je vangt, oké, maar als je niet vangt moet je ook sportief zijn. En we hebben geen vissen gezet in de rivier. Okay. Dus een beetje geluk moet je hebben. Juist. Heeft u vandaag al wat gevangen? Nou, ik ben er pas, dus hopelijk dat ik straks vang. Met een beetje geluk. Laten we hopen. Oké, kijk, de waterkant is vernieuwd. Ja. En voordat het vernieuwd was, waren we ook hier van Cultuur TV, hebben we ook met de vissers hier gesproken. Ja. Is het een beetje, is het in jullie voordeel uitgekomen, de vernieuwing? Nou, in onze voordeel natuurlijk wel, maar als visser zijn, dan moet je overal kunnen vissen. Je moet weten hoe aan te pakken, weet je? Dus dat ding is, hoe ze het zo vernieuwd hebben, moeten we ons ook aanpassen. De plaats netjes houden en dat soort zaken toch. Maar het is echt goed, het is mooi geworden. Dus we hoeven echt niets meer te doen, we zijn al goed zo. Jullie zijn al goed, tevreden. Ja. Vangen jullie meer vissen na de vernieuwing? Nou, dat heeft niets te maken met die vernieuwing. Toen hoor. Het is gewoon een beetje geluk. Alles wat je doet in dit leven moet je een beetje geluk hebben. Ja. En je moet gewoon sportief blijven. Maar we mikken meer eigenlijk op die geschubde vissen, oké. Maar op de eerste plaats is het eigenlijk ontspanning. We ontspannen ons hier, we babbelen, we socializen, we praten over alles. Zo ontstressen we eigenlijk. Misschien zit die andere in een probleem en we praten erover, dat ze die man, hey, daar ligt die oplossing, weet je wel. Dus het is niet alleen vissen, maar ook ontspannend bezig zijn, een beetje babbelen met elkaar. Hey, we zien elkaar weer, dan ben je blij toch? Ja, en hoe vaak komen jullie zeg maar vissen in de week? Nou, als het kan, in de week bijvoorbeeld 2 tot 3 keer. Ja, 2 tot 3 keer. Dan komen we, als er genoeg garnalen zijn, dan kopen we, dan komen we. We bellen elkaar soms even, ga je komen? Dan zitten we hier, we babbelen. Zo, en als met Gods wil, als één bijvoorbeeld te veel vis vangt, dan geeft hij die ander van, neem, ga thuis bakken of wat. Dus, oh, en die vissen die jullie vangen, eten jullie wel? Jawel, want het zijn geschubde vissen, die koebies, bang af en toe. Maar gladde vissen, kijk, als je even nagaat hier in Suriname, die gladde vissen, wanneer ze warme vis ermee maken, is het zo verschrikkelijk duur. Als we hier vangen, we maken zelf warme vis ermee. Ja. Dat is zo surviven we. Ja, het ziet er echt, kijk, zoveel mooie professionele hengels hier. En wat is dit? Want u sprak net over garnalen. Ja, dat zijn die levende garnalen. Dit heb je hier een levende garnalen. En hier heb je dan die zuurstofpomp. Die heeft die garnalen ook nodig. Hè. Want met die garnalen vangen jullie die gaat aan Klopt. En stel, want u zegt van ja, het is voor ontspanning en zo. Maar stel iemand zit nu te kijken en die denkt van, ik heb ook een beetje ontspanning nodig. Ik laat me naar de waterkant, de momit naar de man, met takwan chintori met vis. Nou, if je takwan chintori is geen probleem. We kunnen babbelen, misschien wil je het een en ander weten. Maar hengelen is niet ieder dat van hengelen houdt. Die van hengelen houdt.
Maar als je met ons hier een beetje wil babbelen, je komt het een en ander vragen, we zullen altijd een antwoord daarop geven. Isabi, we zullen babbelen, iwan taki, wat taki, valk shit toch? Ja. Daarvoor zijn we mensen toch, we moeten liever buang aan elkaar, we moeten matak vrij aan elkaar toch? Ja. Maar if je taki wan uku to dayano wan uku, maar dat je go vast mi uku of go kot mi uku, die hengels zijn ook duur. Ja. Zie je? Garnaal is ook duur. Ja. Dus maar om te babbelen, dat kost je niks. Je mag vrij babbelen. Weet dat valk shit. Oké, dus, maar als iemand zeg maar interesse heeft, dan ook bij wat hengel of kom gewoon met een stok en een stukje, hoe noem je dat? Een stok en een stukje touw, no? Ja. Kan dat ook? Ja, waarom niet? Sorry. Ja, een visie. Oké, dat is spannend. Migado. Het lijkt een grote, no? Even kijken wat het is. Ja. Laten we hopen dat het nee. Maar je vet toen zie, dus dit is een gladde vis. Oh ja, ik zie het. Ja, dit is een gladde vis. Nou, zo ziet hij dat ook. Er wordt echt vis gevangen hier. Migado. Ja. Zo ziet u, dit is een gladde vis die ik toevallig ook eet. Je kan het lekker koken met masala. Dan ga ik het koken met masala. Wat? En het is toch een beetje groot. Als het klein was, zou ik het weer teruggooien. Maar deze grootte is goed om met masala en peper te kopen en te koken. Groene manja, dan is het wel lekker. Het is heerlijk. Ik ben... Nenge toch? Nenge vis. Ja, kaweri. Kawiri. Oké, nou. Dit is mooi. Wacht even, er is ook nog een andere meneer hier. Hi, goedendag. Goeiedag, u bent ook vaak hier om te vissen? Ja, oké, voor eerste keer voor deze week. Weer, na lange tijd. Door werkzaamheden. Maar het is me geluk om vandaag toch te komen. Oké, mooi. Tori heeft u al gevangen? Zo, nog niet. We zijn pas hier. Oh ja, dat Laat zeggen een halve uur. Maar we hebben hoop. Tenminste één. Ja, toch? Ja, toch? Positief. We moeten positief Er is blijven. al één binnen. Ja. Nu jij nog. Maar oké, het is meer een ontspanning ook, hè? Ja. Dus ja, kijk, tegenwoordig zijn er veel mensen doen rare dingen en Dat zo. klopt, ja. En, maar ik zie jullie, we tikken fatu, je houdt van vissen, je vermaakt jezelf, je ontspant jezelf. Ja, ik zou het eigenlijk niet weten. Wat zou je tegen die mensen zeggen van, hey, ik heb niks te doen, de fuga nga disrevi bigi doa lo lau san. Ja. Ga je tegen ze kom vissen hier lekker bij de waterkant? Kijk, ontspannen heeft in soorten. Je hebt bal, je hebt uku, je hebt bodansi, toch? Maar ik heb meer gekozen voor deze. Wat ik van een vissersdorp zelf dingen afkomstig ben toen met mijn vader. En dit is eigenlijk mijn hobby. Naast dit heb ik ook voetballen en jagen. En dus jagen ga je niet vaak doen. Dus ik heb gekozen om dit als normaal te houden. Om te kunnen ontspannen, net als u hier zei. Dus ja, ik wil aan de jongeren zeggen, kijk, we moeten in deze tijd moeten we ook even wegblijven van social media. Als het pora ayuv no isabi. Sommigen vinden dit niet leuk, soms trouwens vinden het gek. Maar het kan heel veel doen. Toch? Het heeft voordelen. Eigenlijk geen nadelen, alleen maar voordelen hoor. Ja toch? Ja, noem een paar. Kijk, if afisi nya dai go afisi na also. Ja. Dat je go bij. Maar het tweede nou ook, toen effect dat je stress. Dus dat is snel gewoon therapie. Dus dat kan je helpen, ontstressen. En dan ben je weer je normale, weet je. Dus dat is niet een beetje, is mijn ervaring. Toch? Dus het kan veel helpen. Ja, zeker. Nou, dankjewel. Ik ga even Zal ik weer... je één ding zeggen? Ja. If je loopt one man, sa amal loop visie, dan een patiëntie man iteki. Echt waar. Na een boom man. Oké, wat massa Want dit wat men noemt vissen, Aha. het leer je geduldig te zijn, socializen. Je moet ook kunnen loslaten. Het leert je heel wat dingen. Oké. Relaxed te zijn. Ja, Ja, dat je klopt. ziet het zelf. Ik heb mijn stoeltje hier. We bonken ook goed. Echt relaxed. Ja. We poweren elkaar. Ja, maar wat heeft u met die vis gedaan? Gewoon in die zak gezet. Echt? Als ik naar huis ga. Mag ik het zien? Is het dood? Wacht even. Want kijk, Wat is dit?
Oké, nu is het gewoon zak. Dus eigenlijk wilde ik echt volgen van oké, zo wordt die haak eruit gehaald. Dus om het, ik ga even naar uw collega's. En kijk, er zijn heel veel mensen daar ook die kijken van hé, deze mensen vissen. Komen ze wel eens met jullie praten? Dat takjeren. Andere heel veel vragen, zelfs Surinamers die hier geboren zijn en acties soort visie van Adja. Ja. Dus met andere woorden, ze hebben nooit gevist op de Suriname rivier. Daarom weten ze niet wat voor vissen men hier vangt. Ja, maar oké. Maar ze kunnen vragen stellen staat vrij. Dat weet ik, denk ik, veilig rustig. Maar dat je lafu even toch? Ja, toch? Dus zou je kan vangen in een Surinaamse rivier? In Asrana Libaris, ik kan vangen bang, ik kan vangen kubi, snoeku, bosrokomang, spari, maar jaso spari ne konso tungsi furo jaso. Dat is meer aan de monding, dat ben ik sowieso. Maar monding, ik kan vangen Faikara visidisi, gramorgu, Saramakaliba, ik kan vangen lalau, de sandati. Komen we in het diepe drape, ik kan vangen lalau. En monding met een beetje geluk, ik kan vangen sanis refiarabaka. Zo. En Kutai zwemt ook hier toch in de Suriname? Nee, Kutai die zie je overal, man. Die beesten zwemmen gewoon boven op het water. Ja. Dat zijn die Kutais. Met die Ja toch, if je pura kopi pura tere creme poti wan sardine, bleki pot sardine, ages sardines. Oh my god. Ja, wat joker, hè? Oké. So, maar die no make me nya sardine mora. Maar lukt no, in alibi moet je lafu. If je no lafu, zeg je stress zomaar. Is waar. Alibi shuiti tum si fugo stress is refi. Klopt. Kom ik een shuiti anga makandra, tak shuiti anga makandra, lafu anga makandra. Ja toch, dan amoro shuiti sa niet. Klopt, helemaal. Ja toch. U wilde ook nog wat zeggen? Ja, dus, u vroeg daarnet waar hij die dingen fysiek gezet. Soms is het ook bewijs dat op de fysiek was, want de vrouw moest attack naar fysiek go fysiek. Dus dat je fysiek wat op de was dat vrouw als bewijs op go fysiek. Ja. Dus ben je aan het ontspannen en dan ga je naar huis en zomaar stress. Is eigenlijk een tip voor de nieuwe hengelaars. Zorg dat de fysiek was tegen vrouw go uku, de fysiek was als bewijs dat ik go fysiek. Ja, want dat is moeilijk. Yes, nou is heel mooi. Dan gaan we ermee afsluiten. Want de tip voor de nieuwe vissers hier bij het Suriname rivier. Kom lekker ontspannen en wanneer je een vis hebt gevangen. Als je iets niet weet, vraag de ouderen. Faye bonkwa uku, faye setwa uku, ala de soort sandati. En automatisch wil leren. If wansan sa de bon, wil leren altijd. Maar wansan sa de takrumino leren. Zo bon san mi wan leren. Je kent toch? Maar ukuma na wan bon, maar wan patiëntie man. Dat nou ukuma. Ukuma naman, pasensie man. En nieuwe vissers, als jullie komen vissers, breng je vis mee naar huis. Dat zijn de tips van de vissers van de waterkant. Ik ben Natasja Conrad, ik ga afsluiten voor nu. Fijne dag. Ja, bro, fijne dag. Dekyo krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tambum fui ala. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname.
voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. www.kulturu.com for the generation.